Welkom, welkom bij de update van de Mall of the Netherlands. Het is vandaag zondag 26 januari. Het is 2:30 in de middag. Wij gaan jullie weer even een update laten zien over de Mall of the Netherlands. Dus heel veel kijkplezier. Nou, eventjes ter goede orde. Ik heb laatst in mijn vorige update gezegd dat de hoofdingang aan de kant van het ziekenhuis is. Nou, het ziekenhuis, dat kan je daar zien. Maar nee, het hoofdingang, daar lopen we dus nu tegenaan. Ja, daar lopen we dus nu gewoon even tegenaan. Ja, autootje hier en autootje daar. Ja, maar heel veel mensen houden er zich nou niet aan. Het is hier ook een grote bouwput. En dit wordt helemaal veranderd, dit. Wordt ook nog allemaal strak getrokken. Maar dit wordt dus de hoofdingang. Tijdelijke jumbo hier. Nou, en zoals in de eerdere vlogs wat ik vertelde, was hier dus de oude jumbo. Nou, dit is dus nu het aanzicht. Hier zijn ze druk bezig. En hier zit nog de ING-bank in. En nog een soort van Turkse winkeltje. Dat zal je ook zo meteen zien aan de voorkant. Maar dit wordt huge. En er is hier nog een kraan. En daar is nog een kraan. Ja. Dat zeg ik. En daar is nu allemaal al bakstenen. Kijk eens aan. Kijk. Wat zeg ik? Hier is nog de ING en een Turks winkeltje. Turks, ja, Turks. Ik weet niet meer of je dat zo moet noemen. En dit wordt denk ik de in- en uitgang van de goederen. Daar zo. En kijk, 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 kijk. Kijk dan. Zo lang niet kunnen zien, dit. Zo lang niet kunnen zien, dit. Want? Het zijn allemaal dingen, hoor. En daar komt dus de ondergrondse parkeergarage. Daar zijn ze al druk mee bezig. Zo. Dit zijn dus... Zo dan, kijk. Wat wordt dit dan? Dit is gewoon helemaal dicht, joh, gek. Het is helemaal dicht. Nou, hier kan je dus ook niet meer langs. Daar hebben ze van geleerd, denk ik. Van mijn... Daar hebben ze van geleerd. Oh, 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 leuk, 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 ja. Nou. Zo dan, kijk dan. Deze hele... Dat is ook helemaal weggehaald. Kijk, deze hebben we weggehaald, die is weggehaald, die zijn hier weer gelijk aan het strippen nu. Zo dan. Ik wil gewoon even kijken. Zo dan. Wat een knetters. Ik ga daar even naartoe lopen, weet je wel. En nou zijn ze ook gesloten. Als ik wil, dan kom ik overal, hè? Dat weet je, onderhand, hè? Kijk, en dan zijn ze hier al bezig met nieuwe vloertjes, schat. Met kabeltjes. Kabeltjes.
Nee, dat gaat niet. Daarom doe ik het ook zo. Ja. Zo, we gaan weer naar beneden. Ja, en de afspraak staat om 3:30 bij de kapper. Yes. Hoezo, ja? Ja. Vertel. Dat is handig, 3:30. Ja, 3:30, ja. Dat is heel handig, ja, dat klopt. Ja. Een paar veren hier links. Links, ja, alles kan. Water kan, koffie kan, thee kan, oranje kan. Alleen die mevrouw die wou... Oh, je gaat daar naartoe. Waar ben je? Oh, pauzeren. Ja, dan moet je het wel even goed zeggen. Pauzeren.nl. Nou, dan wacht ik hier wel. Nou, daar is dus een fietsenstalling. Dat was het eigenlijk eerst daar. En nu gaan ze dus hier, op deze rij, ook een hele fietsenstalling maken. Waar je dus de fietsen neer kan zetten. Maar wat ik dan nog mis, dat is dus daar verlichting. Ik ga even wachten. Yep, mooi. Kijk, ga ik zo lopen. Makkelijker. Dus het aanzicht van deze kant. Kijk, hekken en zijn dus ook bezig. Met, daar heb je dus een voetpad bij en bij de fietsen. Heb hier dus een fietspad. Daar zijn ze dus nu ook mee bezig. Toch? Ja. Kijk, en dat zijn nog de oude kleuren. Het is oranje, hè, dat. Ja, uut! Moet dat? Onnodig toeteren. Geef maar in die bekeuring. Wat gaan we doen, jongen? Nou, zo rijden. Handig. Zo, maar dat gaat dat hard. Kom even erbij lopen dan. Jij loopt helemaal daar, ik niet. Huh? Ja, nu ja. Ja, het lukt. Het is gewoon goed hoor. Kijk, daar is ook al. Ook dit is gewoon uit de grond gestampt. Het was hier allemaal vlak. En dit hebben ze ook veranderd. Hier hebben ze dus een verhoging geplaatst met een drempel en met haaientanden. Dus je moet nog extra oppassen ook. Je moet hier oppassen. Maar daar bij de fietsers ook nog eens een keertje oppassen. Dus fietsers hebben voorrang, omdat je dus bij een uitrit komt, slash inrit. En nog een pijl ook nog. Kijk, handig. Allemaal weer nieuwe doorvoeringen en veranderingen. Alleen wat ik zo raar vind. Wat vind je? Die trappenhuis is nog steeds zo'n beetje casco. Ja. Beetje maar hoor, beetje. Gaan we een beetje naar de overkant. De politie staat daar, is handig. Mag ik een politieauto filmen? Ja, mag. Kijk, en dan gaan ze hier dus nog bezig. Hier zijn ze dus opgehouden met fietspad aanleggen. Dus dan lopen we hier maar. Nou, de McDonald's is dus ook nu voorlopig even gesloten. Helaas, pindakaas. Oh, wat leuk! Oh, wat leuk. Nog een beetje kerstsfeer. Nou, door dit wordt het dus bewaakt.
Ook leuk. En ik kan het net en net niet bij, jongens. Echt niet. Niet bij voor jullie. Maar ik kan wel even dit gaan proberen. Kijk. Deels. Zo. En dan gaan we weer een stukje verder. Want dat is dus de oude, wat ik al eerder zei. Dit pand is de oude V&D. En er valt echt zo wat niks meer van te zien. Dan zijn we dus aangekomen en bij de ingang. Maar dit is dus niet de hoofdingang, wat ik dus al eerder zei. Want de hoofdingang zit aan de hele andere kant. Maar ze zijn wel heel druk bezig. Even een update. Kijk, de McDonald's is... De McDonald's is ook helemaal casco leeg. McDonald's is helemaal casco leeg. Of ze krijgen een bovenverdieping. Dat zou ook nog wel fijn zijn. Dat zou heel fijn zijn. Kijk, hier zijn ze dus bezig met draperen, mensen. Het is nou dood. Waarschijnlijk doen ze dat dus allemaal 's avonds. Ik ga het even zo doen. Dus hier begint het eigenlijk, sluier. Daar. En dan gaat het zo. En dan gaat het zo meteen een bochtje om. Yep. En dat is mooi. Alleen aan de binnenkant kan ik gewoon nu niet komen. Dat is helaas pindakaas. Kijk. En dit. En ik heb dus eerder gezegd in de video. En dat dit hier. Dus de hoofdingang zou worden. Maar dat klopt dus niet. Wat ik al eerder zei. Waar dus wel de hoofdingang wordt. Nu zijn ze dus nou heel druk mee bezig. Moest kijken hoe mooi. En dan gaat het dus die hele sluier langs dat zwarte deel. Gaat hier nog helemaal langs. Daar. Waarschijnlijk nog verder, maar dat durf ik jullie even nu niet te vertellen. Nee. En dit allemaal is dus gefilmd op zondag 26 januari. Kijk, McDonald's over 100 meter. Ja, dat is leuk, maar het is dicht. Sorry, excuus. Kijk. En dan komt daar dus, wat ik al eerder zei, waarschijnlijk de bioscoop. Ik weet het niet helemaal zeker. Want het is nog niet open. Er wordt 10 zalen dus. En dit is toren 4. Ja, je zal het maar gaan vallen. Ja, je zal maar vallen. En dan kom je hier overheen. Over deze... Dus dat... Eens kijken hoe groot dit gewoon wordt. Dit was er niet eens. Genoeg. En net zoals de ondergrondse fietsparkeergarage. En daar is weer 5,5 miljoen voor uitgetrokken. En die nog niet eens open is. Ik mag hier dus niet fietsen. Maar dit is een nieuw bord. Lijkt erop dat ze eigenlijk helemaal nou niks doen. Maar ondertussen doen ze heel veel. Zoals de vloeren zijn ze mee bezig, lampen. Het zijn allemaal kleine dingetjes. En dan doen ze 's nachts de grote dingen. Zoals dit onder andere. Nou, dan komen we dus hier weer zo meteen en bij de grootste ingang uit, zo meteen weer.
Ja, Rodi loopt nou gezellig naast mij, voor mij en dan weer achter mij. Ja. Kijk, zo moeten we het eigenlijk gaan zien. Wacht heel even om het uit te gaan leggen. Ik ga het even inzoomen. Deze ondergrondse parkeergarage daar, dat zit dus daar. Dus de hoofdingang zit dus hier. Dus waar we eigenlijk de auto's neer hebben geparkeerd. De auto. Nou, het trammetje rijdt er ook hier nog steeds langs. Dat niet. Ik kan wel even lief wezen naar mij. Maar dat doen we niet. Staat er ook nog een andere tram achter ons, of niet? Oh, nou, Rodi loopt over. Nou, daar ga ik ook over. Zo, dit is van heel dichtbij, omdat het, ja, het wordt gewoon groot. Nou, dit is in principe, als ze het allemaal waar maken, is dit allemaal een beetje te vinden. Denk ik. Toch? Ja. Nou, en wat ik dus al zei. De ondergrondse parkeergarage komt dus hier. Maar daar zijn ze dus heel druk mee bezig. En wij stonden dus net aan de overzijde, aan de overkant. Je hoort ook nog wel en dat ze aan het werk zijn. Maar waarschijnlijk beneden. Dus dat, ja. En dan moet je er helemaal omheen lopen. Om dus eigenlijk weer bij de andere ingang te komen. Zo. En we stonden eigenlijk dus net eigenlijk hiervoor, maar dan eigenlijk hier stonden we. Waar die fietser nu eigenlijk rijdt. Daar stonden we om eigenlijk dit te kunnen mogen zien. En dan de parkeerplaats hier, dat wordt dit. Nou, dit is gewoon nog een hele... Casco bouwketen. Dus dit wordt ook helemaal aangepakt. Helemaal aangepakt. Kijk. En dit, de receptie, komt dus en boven de grootste koepel. Bij de V&D eigenlijk. Voor. Dus ja, ik ga even mijn dingetje even zo doen. Zo. Ja, nou. Ik denk wel dat dit... Zeker.
wat gaat er open? Van Koningsbrugge?